Wat is de reden daarvoor? Het zorgt ervoor dat ik ook bijvoorbeeld, ook al heb ik een spaarrekening waar ik een hele lage rente op heb, ik ga enkel geld van mijn spaarrekening gebruiken als last resort. Omdat ik anders... eigenlijk is dat heel belachelijk, want qua rente ga ik dat niet echt voelen, denk ik. Maar goed, het is een principe die ik toepas. Dus dat betekent dat ik spaar, zo vaak als ik kan. Als er onvoorziene omstandigheden zijn, dat ik wel altijd probeer van mijn zichtrekening te betalen, eerst. En dan als ik merk van, oké, ik heb nu typisch... Ik denk dat ik van het type ben die graag spaart zelf. En dan op momenten dat er een som gespaard is, daar dan zegt, oké, dit stukje ga ik nu in een belegging stoppen. Maar als er op bepaalde momenten door onvoorziene omstandigheden kosten zijn die extra oplopen, dan denk ik dat die prioritair zijn. En dat is echt gewoon in mijn hoofd manier van hoe dat ik met geld omga. Ik ben iemand die bijvoorbeeld helemaal niet houdt van domiciliëring. Ik wil echt 100% controle blijven houden van het geld dat op mijn rekening komt. Dus dat toont weer die angstigheid, die zekerheid die ik wil hebben. Ik wil echt 100% controle blijven houden over mijn geld. En nee, dat is niet in mij opgekomen. En dat is omwille van 2 redenen. Het was bewust een lange termijn belegging. Dus ik wist dat ik niet moest kijken naar een rendement op 1 jaar, 2 jaar. Ik keek naar een rendement op 10 jaar. Ik had ook mijn eerste belegging gedaan en ik denk, als ik het me goed herinner, was het €1000. Wat natuurlijk een som is voor mij waarmee dat ik wel op dat moment durfde experimenteren. En ja, in alle eerlijkheid, Joram, ik ken jou als een vertrouwenspersoon voor mij. En ik had daardoor ook enorm veel vertrouwen in het platform. En dat maakte natuurlijk ook wel dat ik niet ongemakkelijk werd, ook op het moment dat er dan even verlies. Wat zou ik zeggen tegen mezelf? Doe het maar, maak je geen zorgen. En ik zou eigenlijk niks veranderen van wat ik had gedaan. Ik had een budget, €1000 die ik eenmalig wou investeren. Het was €1000 die ik ook kon missen. En ik heb mezelf altijd voorgenomen, ik ga €1000 beleggen op een termijn van 5 jaar. En ik vond dat eigenlijk een ideale manier om daarmee aan de slag te gaan. Ik kijk naar een budget die significant, als je er procentueel winst op hebt, die ook iets teruggeeft. Want als je €100 investeert, ja, dan is de waarde van die investering niet zo hoog. Maar als je iets hoger insteekt en je ziet dan wat je ervoor terugkrijgt, en je vergelijkt dan met wat er op je spaarboekje staat, ja, dan is het verhaal snel bewezen. Dus ik zou daar mezelf gewoon zeggen, volg je intuïtie, vertrouw naar de personen achter het bedrijf. Ja, ik zou mezelf het advies gewoon geven van te doen wat ik heb gedaan.